In 1976 ging in Leeuwarden onder leiding van professor Jan Snijders het Sociaal Hoger Onderwijs Friesland van start. Dit was een samenwerkingsproject van de Agogische Academie Friesland en de Rijksuniversiteit Groningen. Door de vestiging van de subfaculteit der sociale wetenschappen betreffende welzijnsvraagstukken had Friesland weer een universiteit, 250 jaar na de sluiting van de hogeschool in Franeker. Maar nog geen 10 jaar later werd de laatste bul uitgereikt. In deze uitzending kijken we met een aantal betrokkenen terug op dit korte experiment. De volgende situatie betreft een echtpaar en ik zal het even voorlezen. Hoewel beide partners ervan overtuigd zijn dat ze op geen enkele wijze bij elkaar behoren, willen ze dit toch doen omwille van de kinderen. De vraag aan u is hulp om een draaglijk leven te leiden. Wat ik van u zou willen vragen is het volgende. U gaat zo meteen in 3-tallen uiteen, waarbij u standpunten formuleert in de zin van nou, ik zou aan deze opdracht absoluut niet beginnen. Of dat u zou zeggen van ik geef het advies om te scheiden. Of ik geef het advies om bij elkaar te blijven, wat dan ook. Wij doen iets wat verder in Nederland niet voorkomt. Namelijk universitair onderwijs en hoger beroepsonderwijs echt in één instelling bij elkaar brengen. Dat betekent dat 2 groepen van mensen die de middelbare school verlaten, dus bij elkaar komen. De een die komt in een universitair stuk onderwijs, de ander in een sociale academie. Maar het onderwijs is voor een groot stuk gemeenschappelijk. Aan het eind komen ze er ook weer apart uit. Het is goed om dat in de gaten te houden. Van de ene kant halen ze een doctoraal diploma, van de andere kant halen ze een diploma van een sociale academie. Maar als studenten werken ze voor een groot stuk samen en ook de docenten organiseren samen het onderwijs. Een van de grote voordelen is daarbij dat ze in hun studie hebben leren samenwerken, samen praten, samen denken met mensen uit het welzijnswerk. Die ze ook later in de maatschappij zullen tegenkomen, waar ze later ook een stuk werk samen mee moeten doen. Het komt op dezelfde manier. Het is logisch dat je de eerste situatie goed bekijkt voordat je een mening. Die mensen die komen dan met zo'n duidelijk standpunt aan. Dat vind ik een beetje gek. Leeuwarden is universiteitsstad geworden. Heel bescheiden nog, het verlangen naar meer studierichtingen bestaat. De commissaris van de Koningin sprak bij de opening al over een literaire faculteit in Leeuwarden. Als we weer 10 jaar verder zijn, weten we waarschijnlijk meer. Ze willen buitengraaf blijven. Beste SSWL'ers, beste AVERS. Mede namens Peter Swinkels en Ton Groothaar wil ik jullie van harte welkom heten op deze reunie. Tot gisteravond was de website van onze reunie de enige mogelijkheid om alvast wat herinneringen op te halen. En alvast wat terug te gaan in de tijd. Maar nu treffen we elkaar dan echt. En ook op een historische plaats in Leeuwarden. Weliswaar niet een voormalige collegezaal, maar wel een plek hier in dit voormalige postkantoor, waar wij vroeger met onze blauwe girocheck ons geld gingen opnemen, of soms een medestudent die even op zwart zaad zat probeerde uit de problemen te helpen. Wij vinden het fantastisch dat jullie gekomen zijn. Met nu 125 reunisten maakt duidelijk dat we het blijkbaar allemaal de moeite waard vinden om onze oud-studiegenoten en onze oud-collega's te ontmoeten. En het wellicht ook de moeite waard vinden om eens even terug te blikken op dat bijzondere experiment. Gerrit-Jan hier niet bij is. Ja. Maar die komt vanmiddag. Ja, die komt vanmiddag. Ja. Ik kijk er al maanden naar uit. Ja, echt waar, ja? Ja, heb je er echt zin in? Ja, Jan Snijders weer. Oorspronkelijk mijn hoogleraar psychologie in Grijns. En ja, die man moest altijd wat nice bieden. Een van de dingen wie het opzet van de leraaropleiding hier in de tijd, UBOM is. En later had hij hier bezocht om een universitaire vestiging in de Monde met de Agogische Academie Friesland op te zetten. En daar hadden de eerste 4 jaar hadden daar ik de lerende figuur in West.
Hij was rector geweest in een periode waarin de studenten revolteerden tegen de archaïsche en bureaucratische structuur van de universiteit. En Jan Snijders was er in de tijd buitengewoon gevoelig voor en wilde dus ook de universiteit moderniseren. En dat is hem in het gremium van zeg maar, de traditionele hoogleraar niet in dank afgenomen. Dus toen Jan daar met plannen kwam om zelfs de universiteit met hbo-opleidingen te vervlechten, toen was er eigenlijk maar één duidelijk politiek standpunt. Dat willen we dus niet binnen de muren van Groningen hebben. Dus iedere kandidaat die zich aanbiedt, daar zullen we Jan Snijders mee plezieren. En daar is die foto hij dochtertje Kostelein. En je wie een commissie Hoger Onderwijs Friesland bij de provincie dit op termijn hier een universitaire vestiging hebben wonen. En ja, daar hier er wel contact mee en daar is er ieder mee begonnen. Pietersma. Ja, en die jongen die nou later ook naar de rug is gegaan. Stadman, Johan Stadman. Die zaten daar. Ja, die zaten daarboven. Ja. De bocht van Guné in Franeker, dames en heren, is een voormalig studentencafé. Dat klopt, want Franeker is van 1585 tot 1811 universiteitsstad geweest. En deze heren, op portret verzameld in het museum het Koopmanshoes in Franeker, die zijn in die tijd hoogleraar aan de universiteit geweest. Zij laten nog iets zien van een periode dat Friesland een hogeschoolrijk was. Misschien komt die periode terug. Want het provinciaal bestuur van Friesland doet alle mogelijke moeite om opnieuw een universiteit binnen de provincie te krijgen. Een van de belangrijkste redenen is wel dat men daardoor ook de mogelijkheid schept dat jongelui uit verschillende lagen van de bevolking meer het hoger onderwijs en het wetenschappelijk onderwijs gaan bezoeken. En nu zijn wij in Friesland zo gelukkig dat wij begonnen zijn met het beroepsonderwijs in de vorm van een agogische academie. Wij willen nu eigenlijk daarmee bereiken dat we tegelijkertijd krijgen een aansluiting bij de sociale faculteit in Groningen. De agogische academie in Leeuwarden is dit jaar gestart. Het is een soort sociale academie die mensen opleidt die een heel soort Fries en gongen vanzelf gewoon. Al ik in die tijd boet in Friesland studeren. Ik mensen die juist heel regionaal en van huis uit Fries wien en uit een Lietse dorp kwam. Nou, ik heb nooit iemand vernomen die zei van ik ga net studeren, want ik wil Friesland net uit. Ik aarzelde heel erg van wat zal ik nou dan? Sociale wetenschappen, pedagogie of zo. Of zal ik naar de Academie van Bouwkunst? Dat was in feite de keuze die ik hier. En op een gegeven moment jerde ik dat er in Ljouwt sociale wetenschappen kwam. En het kwam me heel goed uit dat ik in Ljouwt bleef koer. Onderwijs, ja! Het onderwijs is een van de meest elementaire voorzieningen in onze samenleving. Een politiek die de afbraak van het onderwijsspel voorstaat, moeten we pertinent afwijzen. Leeuwarden heeft het gemerkt. Het is universiteitsstad geworden. Door allerlei financieel knibbelwerk van hogerhand, wel niet zo uitgebreid als 9 jaar geleden, toen de plannen geboren werden, was gehoopt. Maar toch is er nu een subfaculteit van de sociale faculteit van de Rijksuniversiteit Groningen gevestigd. Ik studeerde voor die tijd sociologie in Utrecht, overigens samen met Peter. En wij wilden iets anders gaan doen dan de sociologie zoals die in Utrecht werd gedoseerd. En toen kwamen we op een fietstocht in Leeuwarden terecht. En we wisten dat dat experiment zou starten. Utrecht was een studentenstad. En het was wel snel duidelijk dat Leeuwarden zeker toen dat niet was. En zeker geen universitaire studentenstad. Maar ja, je merkte het ook wel aan de sfeer. Er waren geen studentenverenigingen, er waren geen specifieke studentencafés. Er waren natuurlijk wel hbo-opleidingen, maar toch ook nog niet zoveel, lang niet zoveel als nu. Nou, wat mij betreft was de belangrijkste reden dat experiment, die interdisciplinaire benadering van die sociale wetenschappen en de combinatie met de praktijkopleiding van de sociale academie. Dat vond ik dus 2 elementen die waren zo vernieuwend, dat vond je nergens in Nederland. Hier in Leeuwarden wordt getracht een samenwerkingsvorm en integratie tot stand te brengen tussen een meer praktisch gerichte hbo-component en de meer theoretisch gerichte component, respectievelijk agogische academie en de experimentele studierichting. Wellicht kan door deze samenwerkingsvorm en integratie een bijdrage voor de oplossing van juist dit probleem worden gegeven. Dames en heren, ik wens u allen alle succes
en verklaar graag het sociaal hoger onderwijs voor Friesland voor geopend. Dank u wel. Er werden dus 3 hoogleraren aangesteld en 2 lectoren. Dat onderscheid werd toen nog gemaakt. Voor de sociologie was dat professor Cor Vervoort. Voor de antropologie was dat Mariens van Beugen. En min of meer tot mijn verbazing werd ik dus inderdaad, ik meen dat het juli was, gevraagd om hoogleraar te worden in de psychologie aan de subfaculteit Sociale Wetenschappen Leeuwarden. Maar het gaf al aan dat het een start was in een vliegende haast. De studenten waren er, maar de docenten waren of nog niet benoemd of nog niet aangesteld. Nou ja, goed, je zou kunnen zeggen dat heeft de romantiek van het begin, het experiment. Zij het dat later natuurlijk wel ging opbreken. Ja, de studenten waren er, er moesten vakken gegeven worden. Gaandeweg moest er ook een nieuw curriculum, een nieuw onderwijsplan opgesteld worden. En met zo weinig mankracht werd dat wel eens moeilijk. Het hier al jeder matten, er weer al vertraging optreden, omdat die af al 3 jaar bestieren. En ja, dat weer problematisch, want we hier mij zien twaan beginnen wat. Doen weer de faculteit Sociale Wetenschappen in Grijs daar dan het klaar voor. Maar het moest. Ja, maar weer vast de hut. Ja. Als je mensen de weg moest wijzen, zei je altijd bij dat frietkraam rechtsom. Dan kwam je in de Halia's tegen. Het was het oude stadsverzorgingstehuis voor bejaarden. Inmiddels voor die functie afgekeurd. Het gebouw stond leeg. En een paar jaar daarvoor was de Agogische Academie Friesland erin getrokken. Wat het onderwijs zelf betreft, wij deden dat in de beurs die op het Zeiland stond. Dat was tot voor kort was dat een gebouw van de gemeente, waar dus ook de burgerlijke stand in was gevestigd. En ik heb wel meegemaakt dat als je college stond te geven, dat dan een oud dametje binnenkwam die zei, waar kan ik hier mijn paspoort krijgen? De tragiek was echter dat de personeelstekorten waren er. Er was een strijd inmiddels ontbrand tussen Groningen, de universiteit en het ministerie. Het ministerie zei, nou, die Friesen en die Groningers hebben dat zo graag gewild. Dus die moeten maar voor het personeel zorgen. Terwijl Groningen zei, ja, het is iets wat door het ministerie is goedgekeurd. Die moet het personeel maar leveren. Het nieuwe actiecomité. Actie. Je moet iets langer ingedrukt houden, denk ik. Hij moet zich even... Ja. Als je met 20 mensen begint aan zo'n subfaculteit, dan moet je heel erg je best doen om niet in een onderwijscommissie of een subfaculteitsraad te zitten, volgens mij. Dus dat is ons allemaal ook niet gelukt. Daar zaten we allemaal wel een beetje in. En dus dat was ook wel heel grappig. Ik bedoel, als je kijkt hoe dat in Utrecht was, er was een hele grote afstand tussen de wetenschappelijke staf en de studenten. En zeker bij de eerstejaars. Wij waren eerstejaars hier. Ik zat dan in het dagelijks bestuur van de subfaculteit met dan Snijders, de oprichter en nog een aantal andere mensen. En dat was natuurlijk ook, als je daarop terugkijkt, denk je, ja, wat had je daar in godsvredesnaam te zoeken? De projecten die we deden waren heel erg in de Leeuwarden maatschappij of in de Friese maatschappij. Dat vond ik geweldig. Ja. Leeuwarden was de eerste, de Linnaeusbuurt. Het was de eerste naoorlogse wijk in Leeuwarden die werd afgebroken. In Nederland. In Nederland, ja, sorry. Ja. Nou, daar bemoeiden we ons mee. Nou, dat is uniek. Ik ben verschrikkelijk blutsen bij mijn eigen onderwijs. Er waren een soort studenten, ik wil mooi, die aankwamen op de idealistische motieven die er achter die opleiding zitten. En als wij colleges heen, er waren een soort docenten die het heel gemotiveerd waren om wat mooi te doen, een groep docenten. Maar ik denk dat ik een hele groep die daar niks mee kon. Die joegen gewoon traditioneel college of de kamer soort oppervlakkig laagje oorhinnen en dan heet het in een welzijnsvraagstukken. Dat hier als student heel gauw in de gaten. En dat weer vanzelf van begin af aan het geval. Het was toch een onrustige periode.
Ja, je had ook een hele sterke stroming, ook vooral bij de AAF volgens mij. Die wilden gewoon naar de opleiding toe, die wilden les hebben, en geen gezeur. En die waren heel ontevreden. Ja. Ja. En met de SSW'ers, die wisten waarvoor ze kozen. Heel veel dingen lagen niet vast. En sommige mensen, wij vonden dat ook vaak wel leuk. Ja. Maar je merkte voortdurend dat er was altijd het debat tussen die hoogleraren. En hoogleraren en ook de wetenschappelijke medewerkers. Dus tussen de staf op die verschillende disciplines was discussie over waar moet het nou eigenlijk naartoe met die interdisciplinaire wetenschap, die pretentie. Maar er was ook altijd discussie met de stafmedewerkers van de Agogische Academie, van waar moet nou precies de brug tussen wetenschap en praktijk worden gelegd. Het ideaal was natuurlijk dat die 3 vakken, antropologie, psychologie en sociologie, met de ondersteunende vakken, dat die zouden leiden tot een nieuwe studierichting. Ik denk eigenlijk, omdat we allemaal daar geen ervaring mee hadden, dat veel docenten zich terugtrokken op hun oude disciplines. En dat er dus psychologie werd gegeven, sociologie en antropologie. En dat van het opbouwen van een gemeenschappelijke basis, dat eigenlijk de grootste moeilijkheid is geweest. Maar voor mij kwam het ook een deel doordat er te weinig draagvlak was binnen de universitaire wereld. We leefden hier heel afgezonderd. Hè. Zelfs de Universiteit van Groningen, waar we onder vielen, steunde ons niet. Nou, en de politiek, wij waren het begin van de twee-fasestructuur. Dus ook een soort proefkonijn voor dat we maar 4 jaar mochten duren. Dus achteraf dan denk je van, hoe had dit ooit kunnen slagen? De Snijders hadden dus alle problemen die er waren rond de SSWL en het SAF. Had hij eigenlijk binnenshuis gehouden. Die had, als mensen vroegen, hoe gaat het nou? Bestuurders in Groningen, Friesland zeggen, nou gaat prima. Er zijn best wat moeilijkheden en daar kunnen jullie ook af en toe wel wat stukjes over lezen in de Leeuwarden Courant. Maar op zich gaat alles prima. Terwijl ik dacht van ja, mensen hebben er gewoon recht op om te weten wat er aan de hand is. Die geluiden hebben op een gegeven moment ook wel het ministerie bereikt. En niet zo lang daarna is minister Paes, die was toen minister van Onderwijs, is naar Leeuwarden gekomen en heeft gezegd van nou, ik heb kennis genomen van alle zorgen die er zijn. En naar mijn idee moet de universitaire vestiging Friesland versterkt worden. Dus dat was positief nieuws. Inmiddels had ook de Tweede Kamer een motie aangenomen waarin ze zeiden van nou, Friesland moet gesteund worden en er moet geld komen voor nieuwbouw enzovoort. Dus op zich, het naar buiten brengen van alle problemen en zorg heeft wel voor een impuls gezorgd. Dus Friesland was natuurlijk blij. Zelf nog in de Tweede Kamer behandeld werd. Ik vond het heel erg. Ik dacht ik steeds om mijn familie. Oh, mijn arme familie die dezelfde naam had als mij. Die wil net denken, we moeten die terug heen, ja? Omdat ik dat dien hier. Een van die 2 scripties, het ging hier namelijk om 2 personen. De scriptie van Marjan Toren. Die is op een wat merkwaardige wijze tot stand gekomen. Die is niet echt, was niet een voldragen product en dat had nogal veel te maken met haar eigen belevenissen en visies over de manier waarop zij als vrouw in het maatschappelijk bestel wilde staan. Het was een normaal onderdeel van het hele pakket. En dat onderdeel was al heel lang klaar voordat ik afstudeerde. Ik moest nog verschillende tentamens doen na die tijd. Dat de scriptie al af weer. Dus ik hield er nooit over nagedacht dat het zo'n schok was voor verschillende mensen. Want die scriptie weer begeleid door een binnenbegeleider, ja, een methodiekdocent. En een boetenbegeleider van Nellien de Ruiter. En van beiden hier ik een rommel voldoende erop kregen. Dus het was zoiets als een donderslag bij heldere hemel. En eigenlijk vonden wij dat de scriptie niet door de beugel kon. Toen hebben ze aan mij gevraagd van Ed, zoek eens uit hoe dat zit. Ik heb toen contact opgenomen met de decaan van de sociale faculteit in Groningen. Dat was Pieter Boeken.
Ik zei, moet je luisteren, wij hebben een scriptie waarvan wij vinden als examencommissie dat het eigenlijk nu de beugel kan. Pieter Boeken zei van, is er een handtekening? Wij zeiden ja. Hij zei, ja, dan is aan alle wettelijke vereisten voldaan. Dan kun je het niet tegenhouden. Dus uiteindelijk heeft die examencommissie heeft de handtekeningen onder de bullen gezet. Waarna een journalist van de Universiteitskrant de scripties ging lezen en concludeerde dat de scriptie van Marian Toren naar zijn idee ver beneden de maat was. Dat was het begin. Men kreeg, en dan vooral in de persoon van Maarten van Amerongen, lucht van deze gang van zaken. En de titel van het stuk wat hij toen schreef in Vrij Nederland was, kan ik nu ook mijn kat voordragen voor een doctorandenstitel. Nou, daarmee was dus de teneur gezet. Niemand las die scriptie, maar iedereen had het erover dat dat verhaal alleen maar gebaseerd was op zuivere navelstaarderij, waarbij zelfs de scriptiebegeleider betrokken was op een manipulatieve wijze bij het afronden van dit product. Ik vond dus dat Bram Peper in zijn stuk in de NRC op een ongelooflijk wilde manier om zich heen ging slaan. En die geen recht deed aan de realiteit. Hij was nooit in Friesland geweest. Had alleen kennis genomen van de betreffende scriptie. En zijn oordeel daarop gebaseerd. Nou, het was wel heel vervelend dat aanhand van één scriptie de hele opleiding gewoon in een slecht daglicht kwam. En dus de kwaliteit van u als studenten, wie ik in het geding. Tegelijk weet ik wel dat ik nog iets van loyaliteit hierna. Waar Marian Toren ik inhoudelijk mee bezig weer. Haar scriptie weer net goed, maar ik wel iets van loyaliteit. Het weer een ik dappere vrouw die het op een gegeven moment naar je dingen uitvinden worden. Met name die 2 artikelen hebben voor een storm aan publiciteit gezorgd. Kamervragen van 3 verschillende politieke partijen. Ik was toen net 2 weken decaan. Snijders was inmiddels weg. En ik kreeg daar dus allerlei Kamerleden die op verontwaardigde toon zich afvroegen wat er in Friesland allemaal aan de gang was. Dat was een buitengewoon lastige periode. Buitengewoon pijnlijk natuurlijk ook voor Marian Toren. En zeker ook voor Adriaan Windig, want die werd maar gelijk even in de hele stroom meegenomen. Dat zal ook wel niet deugen. Pas zei in eerste instantie alleen maar toe dat er dus meer staf zou komen voor deze opleiding. Maar in het vervolg daarop heeft men daar een aanleiding gezien om te zeggen, dat kleine instellingje daar wat een universitair label moet hebben, dat wordt het op zichzelf niet. Daar zijn te veel structurele beperkingen aan de grondslag gelegen. Dus wil je het serieus doen, moet het een echt universitair gebeuren worden, dan moet het een algemene faculteit worden. Nou ja, dat heeft dus een enorm schisma, een scheuring veroorzaakt onder de staf. Want toen kreeg je ineens 2 kampen. Er was dus een kamp die eigenlijk al sowieso wat twijfels had over de pretenties van deze opleiding. Zo werd het ook gezien. Hè. Veel te hoge pretenties, dat realiseer je nooit. Dus die zagen kans om die uitgangspunten voor die algemene faculteit te omarmen en daar zich bestuurlijk actief op te stellen. En in feite afstand te nemen van welzijnsvraagstukken. En er was een andere club, ik zou bijna zeggen de oorspronkelijke club, die zei van, dit is onze kans. Nu kunnen we echt een prachtige setting creëren waarin welzijnsvraagstukken over al die problemen heen kan springen en nou werkelijk met een brede vleugelslag kan realiseren wat ze eigenlijk altijd gewild heeft. Marinus van Beugen is mentaal al wat eerder afgehaakt. Die is op een gegeven moment ook zelfs verhuisd. Had nog een postadres in Leeuwarden. Kwam natuurlijk wel om zijn colleges te geven. Maar ik geloof niet dat hij nog echt betrokken was bij de zaak. Maar ik denk dat een aantal mensen, en de een wat eerder dan de ander, afgehaakt zijn. Sommigen letterlijk. Zo iemand als Cor Vervoort, die een groot voorstander was van deze gedachte, die zich ook echt uit de naad gewerkt heeft, zou ik maar zeggen, om de idealen te realiseren. Maar die kon het op een gegeven moment niet meer bolwerken. Die is dus echt weggegaan uit teleurstelling. Toen waren er dus vacatures. Toen is Wouter van Rossum gekomen. Voor de economie is Andries Nentjes gekomen. En dat waren 2 mensen die zeiden van, nou, we moeten dus de wetenschap, whatever that may be, moeten wij zo hoog mogelijk in het vaandel houden. Er waren 2 fundamenteel verschillende agenda's.
Wij vergaderen op een gegeven moment ook gescheiden. Dat werd zo dol dat enkele hoogleraren zelfs niet eens meer in de eigen vakgroep mee wilden vergaderen. Die wilden een eigen vakgroep, want daarmee zou die contouren van die algemene faculteit verder bevorderd worden. En we zijn dus toen bij het college van bestuur geweest om te zeggen, hoe kun je hoogleraar hebben die niet lid zijn van een vakgroep? Dat bestaat toch niet? Mensen bestonden, nou niet letterlijk naar het leven, maar het was... Nou, de verhoudingen waren er net beter op. In dat gebouw, in diezelfde Hania steeg toen nog, dat vierkant, waren er ontzettend zure gezichten als mensen elkaar tegen moesten komen van de twee verschillende kampen. Hier zo, hier was de bibliotheek. Nee, toch hier, daar. Alle instellingen van wetenschappelijk onderwijs waren vertegenwoordigd in de commissie die als opdracht had 258 miljoen aan bezuinigingen aan te geven. De meeste van de op te heffen studierichtingen liggen op het terrein van de letteren. 28 studiemogelijkheden verdwijnen, onder andere uit het nieuwe letterengebouw in Leiden, maar ook uit Utrecht, Groningen, Nijmegen en Amsterdam. Bij de sociale wetenschappen worden ook 7 studierichtingen geschrapt. Daaronder is begrepen de universitaire vestiging Friesland, een soort dependance van de Groningse Universiteit. Als het onder waarde komt, dan zit ik dus dat ik sociale wetenschappen studeerd heb. En welzijnsvraagstukken, dat neem ik haast nooit. Heel enkele keer het meest kan echt vragen, wie heeft het dan dienen? Dan kom ik dus wel mooi het hele verhaal. En soms zit ik zelfs dat ik sociologie dienen heb. Omdat je dan altijd verschrikkelijk soort uitlezen moet. En ik zelf, nou, misschien heb ik te krijgen met wat ik naar die tijd dienen heb. Ik viel me niet een deskundige in welzijnsvraagstukken. Want als ik terugkijk, denk ik, ja, jij zei het net ook al, ik bedoel, je leert van alles een beetje. Maar ja, ik heb meer gehad aan de dingen waar we het net over hadden die je ernaast deed. En het feit dat je gewoon heel erg gedwongen was om iedere dag weer mee te helpen om er wat van te maken. Dan dat ik nou zeg, ik heb me tot een briljant socioloog ontwikkeld. Dat wierf zelfs soms wel wat een twijfel, hè? Want je kan jezelf nooit zo goed vergelijken. Dus nou dan betrapte ik me er wel eens op. Als ik nou, bijvoorbeeld in mijn werk te maken kreeg maar meisjes die een echte, zoals ze universitaire opleiding dingen hier. Dan dacht ik wel eens van, kan ik mooi komen? Of val ik nou door de mand? Dat zie je soms toch wel op de achtergrond. Hè? Nou, ik hier na vrij kwarte tijd hier wel in de gaten dat het absoluut net het geval weer. Hij rookt de pijp, ja. maar hij had ook van dit soort halve liters bier. Oh, echt waar? Ja, dat is mij ontgaan. Volgens mij nog een van de Oost. Voor ons was de grootste schok dat op een gegeven moment het college van bestuur hier naartoe kwam. En klip en klaar zei, het is afgelopen. We zaten met z'n allen in de kantine als staf. We wisten wel dat er zoiets zou komen, maar je zag dat ook bestuurders nog heel weinig ervaring hadden met het ontslaan van mensen. Een hele vakgroep. En iedereen zei, ambtenaren worden niet ontslagen. Nou, dat hebben we daar gewoon op ons bordje gepresenteerd. Het is afgelopen, binnen een jaar. Afvloeingsregelingen wordt u per post toegestuurd. In 1983, 84 was er een andere minister aan het bewind gekomen. Minister Deetman. En die zat om geld verlegen. En hij deed dat op zichzelf al handig. Hij zei dus tegen de respectievelijke universiteiten, jullie moeten zoveel miljoen bezuinigen. De universiteiten zeiden vervolgens tegen de verschillende faculteiten, ik leg jullie een korting op van dat en dat en dat. En voor Groningen was dat, nou laten we zeggen 3 of 4 miljoen. De getallen weet ik niet meer precies, maar in Groningen, bij de sociale faculteit, hadden ze uitgerekend dat als ze Friesland zouden sluiten, zouden ze precies aan dat bedrag komen. Nou ja, dan krijg je natuurlijk dat er acties gevoerd gaan worden onder het motto SCF moet blijven. Spandoeken, brieven, ministers, bevragen, Kamerleden bezoeken enzovoorts enzovoorts. Maar het doek was gevallen. Er is geen poort voor uitstutsen terug politiek Friesland. Nou, Lugien weet dat beter dan ik, denk ik, want die zie je toch niet bestuur. Ja, nee, er werd gewoon gezegd, we moeten daar, onder noemde dat aan afvloeingsregelingen gaan denken, zoals het ook gebeurt. Oh ja, we hebben ook nog een groep studenten. Wat doen we daarmee? Nou ja, laat dan maar degene die wil, en dat werd in feite de voorzitter, dus Ed Klip, die moet dan maar zorg dragen voor het laatste afstudeertraject. Dan blijven we nog een paar docenten hier. En dan die enkele student die nog een beetje naeilt, die voeren we wel af naar Groningen. En die moet dan daar maar zijn scriptie binnen de sociale wetenschappen zien rond te breien.
Het is eigenlijk opmerkelijk dat zoveel studenten nog in die laatste periode dit hebben geaccepteerd en ook nog met een bul van Groningen uiteindelijk de arbeidsmarkt op zijn gegaan. Ik denk achteraf te weinig steun. Op alle fronten. Zowel in Groningen, Friesland die het wel wilde, zeker, gemeentebestuur, provinciale staten. Het ministerie van Onderwijs, ja, dat opgeteld bij de krakkemikkige huisvesting. De moeilijkheden van het realiseren van zoveel doelstellingen binnen zo'n korte tijd. Ik denk dat dat een te grote opgave is geweest. Het collegegebouw stond er dus wat eerder. En ik denk dat in 83, 84 de opening van de bouw was. Maar tegelijkertijd was duidelijk dat wij zouden gaan sluiten. En dat alle verwachtingen, gegeven die kamerbrede motie van dat er in 1990 2000 universitaire studenten zouden moeten zijn in Friesland. Ja, dat was wel wrang om te constateren. En dat je op een gegeven moment ook in een gebouw zit met op zichzelf leuke kamers. Waarvan je weet van ja, ik zit hier mijn laatste uren te slijten en dan is het voorbij.